cartelage. Het is toch niet zo dik. Ik heb geen idee wat het is trouwens. Heb je toeschouwers aan de overkant ook? Ja, dat was. Nou, aangezien hij volgens mij geen stoes is. Ja, die hebben ons op de kool, maar ik ga je zien, heur ook al op de kool. Want we zien in Amerika, het weer is niet zo denderend, dus wat proberen ze dan te doen? Ergens binnen te komen. En wie ging dat liedje van Romanezen ook alweer eens door? Het is de stamkroeg van Romanezen, Boemsjeu. Dikke Piet zei dat hij vet had kunnen winnen. Dat ging toch over de biljartclub, hè? Verloren, maar dat maakt verdien niks goed. Dan ben ik wel heel benieuwd. Of de... Ah, kijk. Ja, ik zeg hoe er gaan zingen. Hier kunnen we nog een dansje wagen. Ja, dat kunnen we nog doen. Maar er waren een vrouw die zien er eens, hè? We zien hier ook nog Vrolie. Ja, die zien daarachter. Dat is een soort opvang. Een opvang. Opvang van, ja, van bejaarde mensen. Oké. En ook hoeven ze niet op te vangen. Ja, nee wel. Ja? Ja, ik ken hem mee van het programma. Goedemiddag. Goedemiddag. Zit je hier maar... Het is helder. Oh, net. De muziek is helder daar. De muziek. Helder? Ja, maar wel de moed hebben. Zo ja. Zo goed? Ja, prima. Ja? Maar daar zit... Radio dat Heide zien- Roosje wat zachter Er gezet. zijn allemaal wat dames. Ja, de meeste dames zitten er eens achter. En ja, dat is gewoon opvangen, hè. Maar zie je hier ganzen in biljarten? Nou, er is er nog geen mee, dus even naar wc toe. Oh, oké. Dat heeft niks met ons te maken, dat dit nou ertussen nu is. Nee. Oké. Want dat is niet zo school. Nee? Nee. Jij ziet een echte Amerikaan? Ik ben een heel echte Amerikaan. Oké. En je kent natuurlijk ook dat liedje van Romanezen, waar in de tekst het over de biljartclub gaat, hè? Oh ja, van Dikke Henk of... Dikke Piet. Of Dikke Piet, Dikke ja. Piet zei dat hij vet had kunnen winnen, maar de tegenstand was Maar misschien dat wel was toch niet wel van goed. Oh, dat wordt niet deze Nee, dat biljartclub. was van... Oh. Oké. Van Boomsje. Hé blijven. Non de jus. Chris, hè, cameramannen met een eigen willetje, daar kennen we eigenlijk niet veel mee. Ja, dat is gewoon van de biljartclub, hè. Ja. Maar en wie duk ziet je hier in de week? Nou, we zijn toch wel eens een paar keer in de week hier, maar nu zijn er geen, de competitie is afgelopen. En nou ja, vanmiddag zijn er geen wedstrijden, dus dan kan je gewoon oefenen. Hè. Of ja, wat. Maar je speelt nog competitie? Ik speel nog competitie, ja. Alsjeblieft. Nou, niet zo hoog, hè. Nee? Nou ja, dat ziet er toch redelijk professioneel uit met een handschoen. Ja, dat Waar is dat voor? Dat die... Dat is hij goed niet zo glad, hè. glijdt? Is niet zo glad, hè. Oké. Anders schiet hij misschien uit. Ja, als je een beetje vochtig mee zet, daar is dat één van. Maar hoe is het verder? Ja, goed. Ja? Maar ja. Heb je nog meer hobby's? Behalve biljarten? Op het moment niet meer, vroeger wel, maar nou niet meer. Wat heb je altijd gedaan? Ja, gevoetbald. Gevoetbald? Ja, Ben je de plaatselijke... met de plaatselijke vereniging, ja. Oké. En ook in het URS? Ook in het eerste jaar. Lange carrière? Ja, dat moet ik wel zeggen, ja. Ja? Tot welke leeftijd? Ja, het eerste tot een jaar of 35 en toen zijn we naar de veteranen gegaan. Hè. Oké. En daar niks aantal jaren. En op een gegeven moment zijn de onderstukken versleten. En toen zit je gewoon biljarten? Nee, toen nog niet. Want dit is gewoon voor de ouderen. En qua werk, wat heb je altijd gedaan? Ik heb in een garage gewerkt. Automonteur?
Auto Arena, ja, is misschien wel bekend. Auto Arena Venlo, Venray. Bestaat niet meer, hè? Nee, bestaat Nee. niet meer. Nee. Maar je loog altijd, je had altijd zwarte hand. Ja, dikwijls wel, ja. Ja, nou nog, hè? Ja, dat kent wel nou eens. En was dat vroeger voor ook een droom om aan auto's te gaan sleutelen? Ja, dat is eigenlijk mijn vak, hè. Ja, nee, maar had je vroeger als jongske al zoiets van, dat wil ik later leren? Ja, dat weet ik niet direct, maar ja, ik deed dat toen ook alles wat brommertjes maken en wat fietsen repareren als het moest. En nu uiteindelijk, ja, word ik gewoon automonteur, hè. En ook elderlijk hoes, waar stiert dat? Bestaat dat nog? Ja, mijn elderlijk hoes, dat bestaat nog. Ik heb eerst een decaan gewoond van Amerika en later nog op de Zwarte Plak in de Peel. Je hebt in de Peel gewoond? Ja, ja. Oké. Plak. En nu? Gewoon in En een nou dorp? woon ik hier in Durp, ja. Ja, ja. Samen met iemand? Samen met mijn vrouw en die is net opvang. Aha! En dus als ze opgevangen wordt, dan kent je een biljartje. Nou, dat heeft weinig met biljarten te maken. Maar in ieder geval, dat is een paar keer in de week. Dat is opvang voor wat oudere mensen en zo. En dan werd er wat gekaart, gemake-upt en misschien wat gebreid of zo. En misschien wat geproot hier en daar. Oh ja, ja, even bijpraten. Zoiets. Ja. Zodat zo wel weet wat er in het dorp gebeurt. Ja. Hey, maar dat is wel leuk dat je dat kunt combineren. Ja, nou was het vanmiddag slecht weer, dus ik zei, ik loop even met hem mee. Ja, zou ik wel te rijden, denk ik. Ja. Ja. Nou ja, opvang klinkt alsof mensen hulp nodig hebben of zorg of wat dan ook. Nou, daar is het eigenlijk wel voor bedoeld, ja. Het zijn niet allemaal mensen die echt hulp nodig hebben, maar ja, die moeten toch ook een beetje een invulling hebben, Ja, ja. 's middags. Ja. En ja, 's morgens ook met, ja, ook, dat gebouw is er geschikt voor hier. Maar kent je nog goed allebei? Ja, ik ken iets beter dan mijn vrouw, maar ja, het duurt ook mee. Ja. Maar samen Ja, komt je nog in uw land. Ja, samen komen we in uw land, ja. Hey, en hebben kinderen samen? We hebben 2 kinderen. Eén woont in Bulgarije en één woont hier in Jan 37. Wie komt ze in Bulgarije terecht? Ja. Behalve met het vliegtuig. Ja, ook met het vliegtuig, ja. Maar ja, die woont daar en die werkt daar. En, ja. Maar Bulgarije, dat is toch niet echt een huur voor de hand liggende plek om te gaan wonen en werken? Nee, maar ja, dat is zo gegroeid. Die is in Tsjechië gezeten, in Tsjechië. En toen is hij op een gegeven moment naar Bulgarije gegaan. En in wat voor branche werkt hij? Ja, toch veel kantoorwerk, computerwerk en allemaal zo'n ding. Allemaal. Ziet je ook wel eens in Bulgarije? Ja, geweest? verschillende keren. Is dat leuk? Ja, dat is wel leuk, maar het is toch iets anders, hè. Het is niet hoe hier in, ik zou maar zeggen, in Nederland. Je bedoelt qua welvaart. Ja, dat is toch wel een stuk minder, ook zo zeggen. En wonen ze een beetje mooi qua natuur? Is het een mooi land? Nou, het is best een mooi land, maar waar hij woont in Sofia. Dus, In de hoofdstad? Ja, dat is een goede stad, dus ja. En eigenlijk met natuur niet zoveel te maken, hè. Nee. Binnenstad. Maar en als je er naartoe gaat, hoe gaat je erheen? Ook met het vliegtuig? Met vliegtuig. Van Eindhoven hoe en ja, dat is toch wel vrij makkelijk te bereiken. Nou. Sofia, het is een goede stad dus. En wie zuut je elkaar? Per jaar? Nou, we zijn dus drukker met beeldtelefoon en zo. En soms kunt hij hier en we zijn ook wel eens mee door geweest. Dus. Heb je ook kleinkinderen? Geen kleinkinderen. Helemaal geen. Gaat dat nog gebeuren? Nee. Niet? Nee, ik denk het niet. Oh. De mensen niet en ik weet, zou ik zo Oké. zeggen. Ja, misschien verrassen ze ook nog. Nou, nee, dat denk ik niet. Oké. Dat denk ik niet, nee. Hey, de tegenstander, volgens mij is dat een grote boodschap, of niet? Wat hij aan het doen is. Ja, dat zat hem voor te vragen. En even kijken, held je door de score bij?
Nee, dat is dan gebroken met dat bord. Oké, maar je speelt nog niet een punten. Nee, dit is gewoon oefenen. Oké. Dat is gewoon oefenen. En wie is er beter van nog twee? Ik denk, hé. Ik weet wel zeker, laat ik zo zeggen. Nou, lot gewoon. En bedankt voor het preutje. Geen gedaan. En wanneer moeten we dan op de televisie zijn? Want straks zetten die vrouwen zo. Ik ga gewoon niet op de televisie. Ja, maar dat laat ik ook weten. Dat laat ik ook weten.